te varen, hoor. Toen dacht ik nou. Dan hoor ik meter, dat is niks voor mij, daar moet ik wat op vinden, hoor. Ik kom onder geen 1 duurde. Ik heb plat gehouden, nou is het zo de meter, toch zo meer als een pleiter, zo de meter, hoor. Ik had geheten wat ik hier was. Ik heb mee die villa nu, de Sint-Pieter. Trek die deur achter me dicht, komt er niet eens een dolle stier achter me aan. Nou, en ik zet het mee toch op een drafje, wat. Maar ja, ik was het te laat. Niet in de schuur in de box. En ik wou me nog draaien. Ik dacht, laat de vrouw maken. Maar die riep al uit het raam. Geen nee doen, nergens nood, maar zet. Ik zeg, dat is goed, schat. Als ik terugkom, krijg ik een naaimachine. Wat moet ik met een naaimachine zetten? Ik zei, kunnen wat stikken. Maar dit is wel verrekkers gezellig op zijn dak, man. Want vorige dag wou dat Piet van mij, dan wou je nog verstopken spelen. Ik zei, had ik geen zin om verstopken te spelen? Ik zei, jazeker. Ben ik om 2 uur kwijt geweest. Zei hij verstopt in de schoorsteen. Dat is wel de laatste plaats volgens een mens zoeken. Daar zat in zak en as. Hoe ben ik eruit? Die Sint, help, help. Ik zit verstopt in de schoorsteen. Ik zei, doe flauwe zak. Ik zei, doe nou verstopken of doe het niet. Zo, de meter. Maar ik ben wel lukker opgebeld vorige dag nog. Dat is de eigenaar van de Picobello. Of ik eens even voor je komen rijden. Nou, dan zeg je het nooit, nee. Ik er naar binnen, wat, toen hoorde ik hem boven nou. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Toen dacht ik nog eens, dat verrekt een bier met dit jaar wegver geweest. Eens per jaar doen we altijd evalueren met mijn hulp Sinterklaasen. Zat we zo op een jaar, ik zei, jongens, hoe het gegaan? Prima, zei hij, maar we zien wel lang van huis. Ik zei, waarom dat dan? Ja, zei ik vertrouw mijn vrouw niet meer. Wat zei hij nou dan? Ja, zei die gaat vreemd. Ik zei, die vrouw? Ja, zei, met een bouwvakker. Ik zei, hoe komt het daar dan bij? Ja, zei, er lei een troefel onder het bed. Zet er niet een oor, zei die van mij, die gaat vreemd met een timmerman. Ik zei, lei zeker een hamer onder het bed. Ja, zei die. Ik zei, oh man, ik zei, dat is nog gar niks. Ik zei, die van mij, die gaat vreemd met een paard. Ik zei, want vorige dag leidde er een ruiter onder het bed.